Terwijl heel Indië is mijn hart oors worden. Heb ik eigenlijk een andere hart dan ik in werkelijkheid misschien heb. Zo. En dan bleek dus ik dat er in een vuurpeloton zitten had. Ik, dat moest er, dat wie net. En hij doet niks vrijwillig. Maar dat moesten ze dan ik. En dan zit er een ploeg meestal op een rij en dan wordt ja, die waardeer. Er zijn ook wel periodes geweest dan denk ik van god, wat ben je eigenlijk een aardige man. En dan een uur later was dat geen aardige man meer. En hier op Sint-Lien heb ik de eerste verhaal nog eens een keer van Oud-Indië-gongers. En de moeder voelde me hier, hoe slim dat weer. En toen ben ik begonnen te schreeuwen. 8000 Friese jongens zijn op zijn meest naar Indië-West. De jongens die gingen een volstrekt onbekend avontuur te meten naar Indië. Ze stonden in juni toen getezen tussen Hechtem en Hartwit. En ze winnen jelle letter rond zijn patrouille. Ze zijn jongen erheen gegaan en ze zijn zwijgend weer omgekomen. Door het boek weer, toen kwamen de band van de Indië-gongers, waar ik verbjusterende verhalen verjaren. Dus die oorlog weer net oer. Het ging terug in de volgende generatie. Hendrikus de Wolf van Sint-Niek komt er pas op latere leeftijd achter wat zijn huid rond in Indië meemaken had. Hij wie in de Tweede Wereldoorlog oppakt en als dwangarbeider naar Duitsland afviert. Meer deer als leven komt er in december van 1944 thuis. En dan moet ik nog niet in Indië. En daar kreeg er opdracht verskaat het zinstanders deer te zitten. Van slachtoffer viel scherpschutter rond hem dierder worden. Al die verschrikkingen had er als een al te zware les meegedragen. Onze laatste oerendag. Na de oorlog moest hij in dienst. En vanuit dienst is hij ogenblikkelijk terug naar Indië. Van zijn nummer zou er. Nou, het dienstplicht. Hij moest er van zijn nummer heen. En ja, maar zo'n grote boord. Nou, dat is wat wij dan wat wisten. En verder rest wisten we er net volle van. Jan Gaastra van Ljouwert, zijn huid Willem groeit op in de Amsterdamse Jodenbuurt. Na de oorlog had er als oorlogsvrijwilliger op naar Indië. En wat er daarmee maakt, bleek de letter net meer bij hem wijkrijgen te kennen. Zijn oorlogstrauma had grote gevolgen voor zijn huishouding. Eén ding weet ik wel, is dat hij met name dat verzet en natuurlijk wat er in de Tweede Wereldoorlog sowieso in Amsterdam gebeurd is natuurlijk. Hij woonde ook vlak tegen de Jodenbuurt aan. Dat het een van zijn redenen geweest is om gelijk na de oorlog vrijwillig dienst te nemen bij de Mariniers om in Indonesië te gaan vechten tegen de Japanners, wat ze toen verteld is. Douwe Bokman van Balzert belibbert een zwargeleerse jeugd op de ouderlijke plaats onderhielden. Maar zijn huid Sieberen, een milde maar wat stille man, krijgt er wel net zo makkelijk contact. Stadig wordt het duidelijk dat hij het omtiezet, maar wat er in Indië aan opdrachten uitvieren moest. Op zijn oude dag komt het er na een diepe geestelijke inzinking bij bieten en braken uit. Al het geweld, maar zijn wraak en werwraak, hij Sieberen had het nooit van hem afzetten kennen. Wij wisten dat dus hij te zitten hier in zo'n Klaas en zo'n Minom Kawaten. En dat is een broer van mijn mem dan. Die gingen er alle drie zitten. Maar ja, voor weet ik iets, nou die hebben daar toen wij jong waren avonturen beleefd. En nou, wij waren er eigenlijk nog wel grootschap dat ze er zitten hier. Ik weet naast de van muziek hoort, maar het is een geweldig liedje. Als dat je jongens zoest.
Een veteraan is een veteraan. Ik ben pas na de oorlogssoldaat geworden in Indië, van mijn nummer. Maar ik heb in Indië zitten. Oh, Ja. ik dacht verzet. Ja, ik. En letter Indië. Oh, Ja. Als het vaderland roept, kan ik geen nee zeggen. nee. Nee. Als vrijwilliger? Ja. Zo. Normaal is alles niet aan de hand, maar nou krijg ik met die bedenking, dan het komt alles weer boppen, alles. En wat komt dan alles weer Bob? Alles. Hoe het wie, hoe ze is behandelen en dan alle gevoelens en zo en verder neerkleren. Dus dat komt alle weer boppen als je ophoudt van werken. Nee, dat komt al je boppen omdat het al je gebeurd is. Ik denk toch dat het leuk is. Als morgens wekker rust. Dan had de vrouw een blauwe eer. En daar wist zelfs niet meer van. Je hebt de blauwe plakken er wel van aan. Vooral in het begin van hun trouwen, dan gooi je er 's nachts uit bed hoor. Dan laat je ze in dekking. En dan beschermen we er ook wel. Dan gooi je er uit bed en dan laat je ze in de hoeken. Ja, dat hebben wij als bijen zijn er nooit murken. En wat ik maar dat is allemaal ook gebeurd. Ik merkte op een gegeven moment dat hij bijvoorbeeld, dat was me nooit opgevallen, maar dat hij nooit sliep. Hij zat altijd dag en nacht hij zat 's nachts ook gewoon in de kamer met zijn zwaar checkie en een borrel. En dan misschien dat hij wel eens een uurtje op de bank in slaap viel, maar ik heb hem eigenlijk altijd door het huis horen spoken en eigenlijk nooit in bed zien liggen. Ja, het is op zich een heel lieve man. Alleen, ja, ik kan niet net echt zeggen dat het dat ik een hekel aan heb, maar ik hier net echt een hele goede of een erge bommenman meer had. Dat wilde vroeger net bij mij. We mochten alles wat ze zien, maar het oorlogsfilm die waren een beetje een nation. Dat wie flauwekul dat er nou zijn, dat wisten wij niet beter. Maar dat kon je zo dus niet doen. Kom je later pas achter, dat wisten wij toen. Hè. Enkele maanden na de bevrijding, doen we er al je jonge jongens weer van een deal. Het was haast een heilige plicht vonden om te gaan. Wij werden bevrijd, dan moesten wij ze van de Jappen bevrijden. Maar ik en jongens die het op avontuur uitwien. Zeg, wij wisten wel dat dus uit in Indië zitten hier. Maar wij hadden er een hele oor idee bij als toen jong waren. Ik dacht altijd vroeger dat dus uit in Japan vochten hier, maar dat wil je helemaal niet zo. Daar zijn de eerste huizen van een stad. Alles is rustig. De terroristen zijn gewaarschuwd en hebben de wijk genomen dieper het binnenland in. Maar steeds moet rekening worden gehouden met mogelijk achtergebleven sluipschutters. Een nieuw gebied is bevrijd. Vrede, maar het oude soldatenleven hervat zijn dagelijkse gang. Wachtlopen, uitrukken, uitrukken, wachtlopen, dag in, dag uit. Hij wie bij de grenadiers en hij wie scherpschutter. Dus over hele 4 afstanden dat er zien ze ploegen, dus ze hebben eigenlijk een oerl weest wat grote rotzooi. Als het echt kniepte, dan ging hun er eigenlijk heen. Dus je ziet het namelijk altijd op dregen steken. Storingsvuur van een kleine bende uit een kampongrand. Eigen vuur op zulk een grote afstand zou slachtoffers onder de onschuldige bewoners kunnen veroorzaken. Daarom wordt een rookgordijn gelegd, onder welks dekking de infanterie tot op korte afstand kan naderen om de kwaadwilligen direct te bestrijden. Hij was sergeant bij de mariniers, de verbindingen. Hij gaf leiding aan de radio repair section. En ten tijde van de landing moesten ze sowieso de verbindingen aanleggen. Ik vermoed dat hij ook een van de eerste was die geland is. Bij de echt allereerste politionele actie. Ik weet wel dat hij wel vaak mee moest als ze dan op patrouille gingen. Over het hele terrein van de opmars spannen draagbare radio's, veldtelefoons en radiowagens onzichtbare draden tussen alle onderdelen. Wees eerlijk, de meesten hier nog nooit over de Oosterdijk West.
Sjongend zetten de meeste jongens aan in die en ze kwamen zwijgend waarom. Als ze waarom kwamen. En wat wil het met die jongens? Wat hien ze ermee maken? Waarom praten ze er jou niet over? Wat verzwijgen ze in hun lettere leven? Dat zwijgen, dat jongens haast opleiden is. Terug de mensen die het hadden geestelijke verzorgers winnen aan boord van de zeeschepen naar Hoesta. Dat ze zeiden, ja maar Harry, hier moet jij nooit over praten. Ik vermoed dat zelfs bij de marine of bij de mariniers gezegd is van er wordt niet over gepraat. Er is natuurlijk het is de vergeten oorlog. Het is maar een paar jaar geleden dat het ook allemaal erkend is door de Nederlandse staat. Ja, ik denk dat je zoiets mooi maakt. Kan ik me heel goed voorstellen dat de mensen die dat mooi maken hebben, dat is het lauwe maar een beetje voetstapje alweer. Maar dat wel hun hele leven mooi dragen moeten. Soms duurt de opmars verscheidene dagen. Harde dagen van zonnehitte en snelle marsen door zwaar terrein. Ze skammen haar voor het verhaal wat ze te vertellen hadden. Dat ze moesten. En een hele hoop jongens dachten ik ben alleenig. Ik had zeker heel mee getroffen. Want iedereen in het hegere kader en in de politiek en in het bestuur praten van... ach, het is eigenlijk wel goed wat er gebeurd is. En ze hebben daar wat mooi maken, nogal aardig. En ze hebben hulp aan. Ze zijn in Nederland komen, ze zijn de Deldonderen en dat wie het. Rijd je maar. Nou, en dan weer de manier ermee die er net op praten. Het weer heel verkeerd voor die jongens. Want die zitten weer in een eenzame strijd terug te komen van hun geweten, hun schuld. Je zou het altijd in stilte ondergingen. In die bepaalde momenten dat hij mij echt iets vertelde, maar dat deed hij dan ook echt, dan zat hij ook gewoon te huilen. En ja, daar heb ik uit opgemaakt dat hij natuurlijk wel wat meegemaakt heeft daar. Dat is bij mij eigenlijk komen toen ik pas uit de huis weer. Dat ik eigenlijk besefte dat die man daar wel heel veel moeite mee hier om dat alweer een plak te gaan bij hemzelf. Wat vies jou er nog van? Dan moest het eens eerlijk zeggen. Ja, dat we er heen gaan binnen, wat we er dingen hebben. Ik wilde er net aan denken. Ik had geregeld zandkleuren strand schieten. Een keer een korporaal, hè? Die ziet maar een peerman in een iepen jeep. Beginnen ze in een kampong met stenen te gooien. Ja, er is een geweervuur van 2-3 kanten. Dat zij in die auto als een wiel te waai. En peer 100 meter verder ben er alle gebenen aan het bootje. Wat er ben erin? Wist er net eens, die korporaal. Ben weer wel bij, krijg eens bij mij in de klas. Ja, moest er maar net aan denken, want ik kan net sliepen. Ik kan net sliepen. Ik kan wel sliepen. Maar wil ik soms een wekker naks en dan wil ik van 2 kanten besketten. En ik weet niet wat ze zitten. Ik denk heel tijd van, hak het wel goed in, hak het wel goed in. En dat denk ik weer en weer en weer. En... Het is misschien raar, zin, douwe. Maar mij plegen die deden Indiërs net. Ik weet niet waar ze binnen, wat ze wij komen, van waar ze hier binnen. Ik weet niet wat ze begroeven binnen. Ik ben bang. Hak het wel goed in? Ken ik mijn holodel lezen, mooie skingewissen? Gereformeerd, hè? En hij was scherpschutter, dus daar had ik verschillende om zitten. En dat jij dan later, wat wij nooit weten hebben.
En dan bleek dus ik dat er in een vuurpeloton zitten had. Ik, dat moest er. Dat wie net, en hij doet niks vrijwillig. Maar dat moesten ze dan ik. En dan zit er een ploeg meestal op een rij en dan moet je, die wat die. Nou ja, dat heeft wel impact natuurlijk. Wie ik wel eens benijd dat er wel eens mensen deersketten hier en dat soort dingen. Nou, dat wie dus ik het geval. Ze kregen ze eens een keer geen opdrachten hier van die rebellen of terroristen, ik weet niet hoe je dat neemt. Hier ze daar gevangen om. En toen kregen ze sergeant, die kreeg daar ik opdrachten. Je moet dat spel maar even opruimen en je moet maar even weeren. Nou, de hele rij die waren daarvan bij leuning zetten en Ushuiden die kregen de opdracht om de trekker maar over te halen. Ik zat een keer in een boek, had een boek. Nou, daar staan heel veel foto's in dat boek. En daar zag ik een aantal foto's met vlammenwerpers. Dat Mariniers met vlammenwerpers stonden te schieten, of hoe je het maar noemt, met vlammenwerper. En daar vroeg ik om van, wat is dat, wat heb je daarmee gedaan? Ging dat om bosplatten branden? Of nee, zegt hij, dat ging om mensen uit te roken of mensen of dorpen uit te branden of te verbranden. Dit of dat. Toen voelde ik wel, ik denk, ja, dat heb jij gezien, dat kan niet missen. Maar dit is net hij die het alleen dat die het, maar dat weer de hele oorlog. Alle dagen gebeurden er een ontelbare verschrikkelijke dingen. Van wraak en werwraak. Het was een guerrilla-oorlog. Maar toch een leger, zo groot hier in Nederland nog nooit een afvaardiging de zee opstuurde. In de geschiedenis. Onze taak in Indië is het grondvesten van een nieuwe samenwerking. Gewapend optreden geschiet slechts daar waar terreur heerst. Oh, zo hier is wat ze kregen net toen ze thuis kwamen. Oh ja. Daar heeft het rij verwerkt. In totaal kregen er 416 goede zuidentreden. Ja, dat is wel wat werk. Gedateerd. Zomermaaien, 50. Dat is ik weer zo niet. Een verlogpas. Ja. Nee. Ja, wat zal er geweest zijn? 54, 60 jaar, zoiets. Toen is het eigenlijk begonnen. Toen kwam er echt wel in de knoei maar hemzelf. Persoonlijk heb ik dat nooit echt zoveel, dat die man in de knoei ziet. Totdat het op een gegeven moment zijn 4 jaar zijn we, nou ja. Moest er nou wat weten, maar een psycholoog. En zo ook zo te praten met het man. Ik denk, dan wil je een beetje vernuiveren. Daar komt hier nog aan, had een kris in de haan, rent terug op uw stad. Handgranaat. Waar komt die zo gauw bij? Weef daarmee aanhouden, dan best het kwijt. We weven ermee aan. Ja. Ik weet niet hoe vol het binnen. Het is laat. Dan moet je bij. Voordat er oorlogse mondjes komen om wraak te nemen. Je bij, zo 4 mogelijk. Nee, hoes. Nee, dat red ik niet. De Drent die brengt dus voordat het volslaand zuster is weer bij de Kali. Wat doe ik? Jou die model. Oren kant de Kali ben we veiliger. Het is hier aan deze kant veilig genoeg. We moeten de Kali hoor. Nee, ho, douwe. Dat is kanaal. De Kali, dat zit in die holle, jongen. Dat zit al hier in die holle. Ja, doe maar, best, ja. Jou die maar even del, jongen. Best, genoeg. Jou die maar even... Even komen.
Ik kan het niet meer precies terughalen of het nou op mijn 11e was of op mijn 10e of mijn 12e. Maar ik weet wel dat ik op een gegeven moment ging merken dat er heel veel gebeurde. Hè. Ik voelde een soort spanning opkomen van... En ik merkte aan mijn vader dat hij... nou, in plaats van eens een keer een borreltje voor het eten of op een verjaardag... dat op een gegeven moment dagelijks ging doen met de gevolgen van dien. Enorme spanningen tussen mijn vader en mijn moeder. Ik merkte zelfs al een soort... ja, ik noem het dan psychologische oorlogsvoering, maar dat er ontzettend veel haat en nijd naar boven kwam. Vast in pensioen. Dus ik denk om bij zijn 60e. Krijg ze altijd dat ik ongeveer nou ben. Is er een hele jaar is er verschrikkelijk spannend geweest. Het er nachtmerries aan het oorlogen en dat, ja, toen kwam alles weer om. Ik ben een aantal malen wel vreselijk geschrokken dat ik thuis kwam of dat hij echt zo vreselijk dronken was. En ja, dan schrik je heel erg, ja. Het probleem was dat hij op een gegeven moment ook al vrij vroeg de eerste symptomen van het syndroom van Korsakoff kreeg. En dat heeft uiteindelijk geresulteerd dat wij de scheiding van mijn ouders zijn gaan regelen. Want mijn moeder ging er ook helemaal aan kapot. Dat wie in het laatst dan ik, hè, dan zijn we van nou ja, verhaal en dat ze dan gelovig binnen, naar de hemel, paken beppen binnen, er is ook zo wat. Nou, dat wie voor hem net zo vanzelfsprekend. Hij zei, ik moet nog houden rekenen. Dan ben je nou een gelovige man. Dus hij denkt, ja, ik daar kom. Dat zei iedereen dan ook. Dan kom je bij Peter of zo, ja, we weten het net. Maar daar wie hij wel van overtuigd. Hij zei, ik moet nog houden rekenen. Dat heb je nog net zo wees. Daar ben je er heel erg bang voor. Ze zijn vergeformeerde huizen en die willen nou wel aardig standvastig in zijn leeuwen. En dus had hij het idee, terwijl wat er daar dient hier in Indië, dat hier heel veel, hij dacht echt, daar word je straks nog in die om veroordeeld. Hadden klachten, hadden angsten, hadden verwarring, betiezing over wat ze meemaken hier. Dat we hier genomen, de ziekte hier genomen. Posttraumatische stressstoornissen zat hij in alle oorlogen die daarna gevierd zijn, zoals de Vietnamoorlog, de Koreaoorlog. Die had het al in namen gekregen. Ik ben er soms wel eens boos om dat die regeringen daarna nooit er wat aan diend hebben. Om die mensen er maar te helpen. Het is eigenlijk schandalig hoe er met die jongens omgegaan is. Dat doen ze dan ook beter. Die uit Afghanistan rondkomen en dan nemen al die oorlogen maar op. Die worden opvangen, die worden begeleiden. En deze jongens niks. Terwijl het misschien nog net minder wreed om te gaan. Het is toch een hele verbetering dat we nou weten wat PTSS is? Ik weet net wat PTSS is en ik wil dat weten. Een posttraumatisch stresssyndroom. Ja, jongen, dat maar geleerd, jongen. Hij merkt dat het al minder leert had. Sibylle, als toen nog niet ophoort, jouw kinderen meer. PTSD? Hoor je de bek, ben ik gereformeerde piepermuntenbek. PTSS. Ja, SS, ja. Ze maar dan skam je die jongens uit de Libanon en Joegoslavië. Zuurtjes ben douwe. Zuurtjes. Sibylle, dan draait tot dat trouw. Wat ik erop draai, want dan draai ik terug. 1000 man die hun tijd in de tropen hebben uitgediend en een groep verlofgangers stomen met de Nieuw-Holland de haven van IJmuiden binnen. Bij de grote sluizen wachten familieleden en vrienden hen op. Dit is het eerste contact met thuis. Eigenlijk denk ik, terwijl heel Indië is meer hard oorsweden, heb ik eigenlijk een oorheid dan ik in werkelijkheid misschien hebben. Zo. Ik heb het idee soms ook wel dat het een beetje zijn weeromslag op uw hand heeft. Ik heb ook 2 dochters, alleen ja, ik hier toch het idee samen met een hard wezen. Ik heb nog een goede boom aan mijn dochters. Maar het gevoel gewoon, mijn gevoel erover, dan denk ik hier wel wat dichter bij mijn been staan woon. Soms denk je van, heb ik ook iets van mijn vader?
Dat zijn dingen waar, dat kan ook beangstigend zijn. Ik weet wel dat ik toch wel een beetje overmatig groot verantwoordelijkheidsgevoel aan overgehouden heb. Dat heb ik nog steeds. Dus ik voel me ongelooflijk snel verantwoordelijk voor dingen. Ik denk dat dat in die periode, toen ik 10, 12 jaar was, ook voor mijn zusjes en mijn moeder, dat echt bij mij, wat ik me echt nu goed voor, wat ik voel, is dat het daardoor gekomen is. Wij hebben prachtig mooie jeugd gehad. Hij heeft dus er nooit meer lastig van. En dat is heel sterk geweest van hen. Ik heb nooit oors naar hem gezongen. Absoluut niet. Daar kreeg steeds meer bewondering eigenlijk. Je kent heel veel mensen die hetzelfde meegemaakt hebben. Op een of andere manier herken je elkaar ook. Dat is me echt een 8 of 9 keer de laatste jaren overkomen dat ik naast iemand zit. Kan in een café zijn of iemand tegenkom. En dat we binnen een minuut beide tot de conclusie komen en dan zeggen Indonesië, ja, jouw vader ook. En ik denk dat het bij heel veel families heel erg diep gegaan is en misschien nog wel heel diep zit. Oh, zo moeten ook de Canadezen zich hebben gevoeld toen zij begin 1945 de hongergebieden van Nederland binnentrokken. Dit gevoel neemt niemand ons meer af. Hier wordt geen politiek gekrakeel verstaan, noch het verguizende commentaar van buitenaf. Maar als ooit iemand op zal staan en dit leger vragen, had je het er alles voor over? Dan zullen de soldaten eenstemmig antwoorden, ja, waarachtig, het is goed geweest dat wij gingen. Ze zeggen wel eens, de eerste die in oorlog sneuvelt, dat is de weerheid. Hastagelijk sneuvelt je zijn eerste wapenbroer. En dan naar je thuiskomst. Ondankbaar wie doe en naar is je deel. De onschuld is altijd bewaren. Is afschermen. Er is een kring omheen staan. Ik het hegere kader van de veteranenorganisaties heb ik altijd die onschuld gehouden. Maar het feit dat gewoon deze smerige oorlog, noem ik het maar, gewoon doodgezwegen is door de Nederlandse staat, dat neem ik ze wel heel erg hard kwalijk, ja. Want dat betekent toch dat er, hoe je het went of keert, 15.000 gezinnen gewoon eigenlijk allemaal een beetje hetzelfde meegemaakt hebben. En gewoon aan een lot overgelaten zijn. Er wordt nou onderzoek naar dingen en er komen allerlei onderzoeken van oorlogsmisdaden en wat ook maar. Maar ik denk dat ze die soldaten pakken moeten, dat ze het hele rijn pakken moeten, die ze erin gestuurd hebben. Ze is hard weer een onderdeeltje ervan, hè? Het weer meer. Ik vind dat de regeringsverantwoordelijk weer en een legerleiding. Die mensen er in Den Haag en het Grutkapitaal, die ze daar verdedigen moesten, die met zo aanpakken. Maar net die jongens die daar weer, want die jongens die woonden helemaal niks. Die woonden alleen maar naar huis. Die woonden ons helemaal niks uit naar huis. En zo heeft dan de Nederlandse soldaat zijn bivak weer opgeslagen tot diep in het hart van Java en Sumatra. Uit de wilde roes van de jakkerende kolonne is zijn leven tot stilstand gekomen achter de prikkeldraadversperring. Daartussen ligt weer zijn eenzaamheid, de verveling en zijn vreemde verlangen ingeklemd. Een verzwijde oorlog is een oorlog die ik heen bloot in de mensen. Die oorlog heeft maar 3, 4 jaar worden, maar het ik 40 jaar worden, 50 jaar. Dat is de tragiek van de Indië-oorlog.